Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond, mijn mensen. Ik ben nu onderweg naar mijn vicepresident. Zoals altijd, ik doe mijn roko, met jasma go, tesma moes go, tesma actief go. Met den go, dus ik ga vandaag met een team naar mijn vicepresident. Vandaag. Dus desma die denkt dat ik na gewoon mis doen dat me drogen. Ik kan schrijven dat puntjes. Maar anyway, ik wil iedereen bedanken die aan mijn kant stond, die positieve reactie hebben gegeven, die me kost den bongrobita. Het is namelijk zo, ik had een foto gepost bij Misdong in een kantoor of VP. Nee, niet kantoor, vergaderzaal van de VP. Ik was toevallig daar ook met mensen brengen naar hem. Daar, ik post een foto, maar eigenlijk post een foto go in mi tijd dingen. Mi wan potet op mi, hoe heet het? Op mijn dingen, hoe heet het weer? Niet op mijn tijdlijn. Ik wil het zetten als, mi no maak ik wan potet mi profiel ding. Ja, op mijn profiel wilde ik het zetten, op mijn profiel. Maar is op die post een foto op je profiel, dan soms ik go en soms ik kom direct in een systeem. Dat om mensma belprotocol dat ja, ik mag zo aankleden naar daar, maar hun mag niet. Hun mogen niet. Jullie mag niet. Hun mogen niet. Ik mag, maar hun mogen niet. Come on, mijn mensen. Mindanga unu ana wang. Abanti sa mi abnanga mi fipi unu no abenangeng. Want te de falaman onterecht aan unu bongro bitane tak noti. No once man eko verdedig amang. Of het nou terecht is of onterecht, no once man enekong. En mi kweki na Europa, mi leer dat pesten is niet goed. Ik kan pest once matasma go kires refi was swaki atisma. Je sabi toch? Dus daarom doe ik zulke dingen niet. Maar jullie, bepaalde mensen hier op Facebook, jullie zijn er om anderen te pesten. Maar mi abua trang a je toch. Mi je trang aan of mi be luku na unu. Nooit mi be kota Facebook moro wat u pest mi. Maar mi sakaju nu ook toe. U pest mi. Maar mi sakaju nu. Omdat mi na wan sma. Ik laat niet over me heen lopen. Vooral of mine dring if you. Ik laat niet over me heen lopen. Ik laat niet met me sollen. Of je kost me kost 20 mal. O mensen mij dat ja inom piki de liefde. Me piki you. Lek fa you abam of kon kost me so mi abef kon piki you. En mi e piki. Omdat mine dring if you manga ja no familie. Je hebt geen recht om slecht over mij te komen praten. Wie ben je? Wie ben je? Dus dat is maar belprotocol, dat ja, protocolaire dingen, dat mi mag weer zo go, dat pe, maar den mag weer zo go, en bla bla bla, want vicepresident tegen, na vicepresident Kantoro, na president Kantoro, moet je jas dragen. Maar moet je gewoon sani. Minok moto na Europa ko weer jas nasranang. Minok moto inwa kouru kondre da mi ko inwa tropisch land dam ko weer jas of jacket jas. Zo gaat dat ding niet. Is whether you take me as I am or fucked up. Ja, or fucked up. Hari suku you passie. So simple as that. Ik eet en drink van niemand, letterlijk niemand. Na misrefe struggle met mi moeite. En tegendeel mi jame yep unu. Maar toch weer hoigri mi baka. Maar plak niet aan mijn lichaam, want aan mij komen jullie niet. Na baka wei mataki, na mi baka wei mataki ma ano mi fesi. En dan is het geen stoer praatje. Ano stoer taki met taki, omdat misap misrefi. Mine no asma, mine fer, mine hoigris, maar ik heb geen tijd daarvoor. Ik heb geld voor pakkie, dinero, la plata. De sandis mi aptengi. Hosselen werken, keihard werken. Omdat temo grani dede, mi pensioen moest dek. Temo kon grani mi pensioen moest dek. Temo dede dem chief mi moest maar bear me. Maar jullie zitten 24/7 op FB. Zo lukus matori. Zolang was ma post wansani. Lek hier nas ude. We jumpo po reageer negatief. Wel, me, hoe mag reageer negatief? Met alle plezier.
Ma isha mo for disi. Me figa fluru nanga unu. Me kroiki unu. Want mine dring if unu una no mi family. We just friends on FB. Maar we zijn geen familie van elkaar. Dus mi ik kroiki you. Wie tegen me aan met tegen telek zet. Laat dat duidelijk zijn. We go bel protocol voor go dat ja mi weer sexy. Dan is dona voor na vergaderzaal. Dis nanga dati. Hoe tjare jongen. Dus mijn mensen die positief hebben gereageerd die mi kost den. Dat was de reden dat ik reageer zo fel is dit. En die mi ego met mi VP. Want niemand gaat ons apart maken. Minanga mi VP en mevrouw Seintja en mijn andere NPS'ers. Niemand gaat ons apart maken. Ane Roko. Teishu me kusref apart. Dan kan de mino 4 moro mi hark moto uit de partij. Of kan de mi ventag mi grani mino wande moro in assiste mi hark moto. Ma unu mo fotaki. Haha. Me laf unu. Ano luk unu. Ano luk unu. Ik heb een band met mijn mensen. Ik ben blij daarvoor. Omdat na mi wanda sarananja. Alle broers en zussen zijn in Europa. Omdat mi lop mi kondre. Dat me konde ja zo. E struggle nanga unu. En yama bamba nanga unu. Dat toch unu ma gun mi. Toch unu ma gun mi. Jullie zijn zo miserable. Qua denken. Qua alles. Dat unu ma gun wan trouwan te ego bunange. Maar mi sapsa abasandisi. Ik laat jullie te veel weten over mij. Over mijn zaken. Ik laat jullie te veel weten. Dat na probleem. Jullie gaan minder weten. Ai. Mino mek usap bepaalde sanif mi moro want asan dat ik kotu bere ei hat unu. Tak unu ma bereik sami e bereik. Dus dan mino dwe moro. Mino konasrana fuko mek grap. Mi konasrana fuko mek muiti. Mi konasrana fuko mek mi muiti na mi kondre. En hoe kan mi gilukuja? Je volgt toch? Mino kopre na kondre di selek fa usdo inu egi kondre e pre. Isabi toch? Mino kona sandati. Mi kon fu kon mek mi moeite fu bereik wan doel. En ik ga voor mijn doelen. Of unus doja uno mashitak waarde de ina kondre fu unu herdes do focus tap regere mus ju money, regere mus ju also regere mus ju gruntu, regere mus ju metif nyang. Wonya shit wat regering en nyabung. Desma date nyabu de dringi bung. Maar herde west do eluku den toch? Wel was je van oude wakker nang oude. Mine is do luku no wansma. Ik maak mijn eigen moed. Ik steek mijn handen uit mijn mouwen om dingen te bereiken en om dingen te doen. Srana na wan kondre sa ap nyang no low met tegunu. Of you no lesi je bereik furu in a kondre disi. Er zijn zoveel business opportunity in Sranang. Maar jullie zijn zo blind. Door luiheid zijn jullie zo blind dat uno man shame. Bepaalde van jullie, de goede die nagesproken. Want na omen jonge ondernemer mesje ik op een kononu. Daarom ik met aan steun ding. Wie is me nou op een cursus nodig? Toch me go doen voor power ding. Teka certificaat. Isabi toch? Laat me go leren make ketchup en barbecue saus. Isabi? Dus mijn mensen, sa edenami u take me in lobby. Ik hou ook van jullie. Ook de haters me lobby. Want de no sapsade doen. De Libine waka de Libine go. Dus alleen zo kunnen ze zich uiten. Door jaloers te zijn op anderen. Of door slecht te praten over anderen. Zo, dan is masano abwa Libi e Libi zo. Maar misa abwa Libi. Dan kan je me weer sexy. Kan je me weer samwani. Mino motoko na sarana damiko. Daarom mine go vaak na VP kantoro. Omdat mino weer jas dan das go dape. Mino go weer bigi jas go dape. Maar lek van go na groenjari tide oké, vandaag had ik zin om een beetje mooi te kleden. Mi tak oké, mo weer chiso mooi en zo weet je. That's it. Omdat me go na want to topper hihis maar mo go dape. Dan mi weer chiso zo. Maar zo niet. Had ik gewoon net zo goed een korte broek na een biggie blues weet je. Mi bo weer go dape. Mi no moto na Holland ko weer jas na srana yare. Jas of biggie fest. Dat na unu taak, unu muswere dus unu go vergelijk mi na nga unu toga VP kantoro, ja, Lady Air mag, maar wij mogen niet. Of unu mag, dat nou zaak, mi e weer samwani.
En mi breed tak mi VP e begrijpen ook dat nou kouru kondre mi motto. Mi mag weer samuan jaso. Dus wie zou het taki? Jullie gaan ons niet apart maken hoor. Minanga mi MPS'ers, mijn VP en mijn VP-vrouw, mevrouw Cynthia. Niemand gaat ons apart maken, ja? Bye bye mijn mensen, ik ga nu weg. Ik ga naar mijn VP. Ja? Bye bye.